Gitaristen. Vandaag gaan we weer een nieuw nummer doen. En om jullie een idee te geven om welk nummer het gaat, gaan we hem even beluisteren. Oké, nou dat was hem. We gaan gewoon even van het begin starten en ik ga hem even één keer voordoen en dan met de band meespelen. Die heb ik zo voor jullie uitgeschreven, dus als jullie de bladmuziek eventjes pakken, dan gaan we hem even samen doornemen. Oké, dan gaan we vanaf het begin gaan we even starten. We beginnen hier op de 8. Dan gaan we. Dat zijn de eerste twee maten. Gaan we met de derde en de vierde. Het verschil met die vorige is dat je nu die weer terug gaat. En dan gaan we weer verder. Oké, nu heb je de eerste vier maten gehad. En dan gaan we met maat 5 en 6 zijn in principe hetzelfde. Gaan we naar maat 8. En maat 9, die gaat vervolgens zo. Oké, deze heb ik allemaal voor jou uitgeschreven, dus dit kun je zo op de bladmuziek bekijken wat nou net het verschil is. Als je dat hebt gehad, dat zijn dus 9 maten, dan ga je over in de akkoorden. En de akkoorden zijn eigenlijk dezelfde akkoorden als die ook op de originele bladmuziek staan. Is een bes. Die heb ik ook opgeschreven op de bladmuziek hoe je hem precies moet pakken. Maar ik zal ze hier ook even een keer voordoen. De bes. De F. Is hetzelfde als de C. Als je die bij het begin doet. Hou hetzelfde figuurtje. Die schuif je helemaal door. Totdat je op de vijfde fret en dan leg je je vinger daar overheen. Dat is de F. En dan gaan we naar de C met de ene bas. Die pak ik hier. En een D mineur. Die pak ik hier. En nog een keer de bas. De F. En de C sus 4. Die doe ik hier. Nou, dat is eigenlijk alles wat je hoeft te weten. Qua geluid ja, moet je gewoon kijken wat je zelf het fijnst vindt, of je distortion doet of dat je clean doet.
Ik ga hem één keer met de track meespelen en dan kun je kijken hoe je hem ook kan doen. Nou, dit was het voor deze keer en wil jij ook deze bladmuziek hebben, dan zal ik zeggen, word lid van mijn kanaal, stuur me een berichtje met jouw e-mailadres en dan zal ik jou een bericht sturen hoe je aan de bladmuziek komt. Tot de volgende keer! Love.